jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Hoi. Ben je hem extra nieuwsgierig naar wat voor avonturen we nou hebben ha? Romke, kom. Kom maar gauw zien. Ja. Tonke mandje altijd bleer, tonke meiding krulint heer, meiding hoentje sabre taal, harkje gauw naar dit verhaal. Een schilderij van Sculpen. Cornelia had een weekend een huske hierd aan de zee. Tomke, Romke en Janne ben ik mee. Zullen we even naar het strand? Lekker kuieren in de wien. Oh, maar je we dan ik Sculpenmuziekje, Cornelia? Ja. Ja, dat mij wel, Tomke. Neem je hem amerkes met mij. Dan kan derde sculpen in. En dan nou de jas nog, want het is nog een keer simmer. Even later ben ze op het strand. Er liggen een heleboel sculpen. Lange sculpen en mooie roenen. En sculpen als slakkenhuskes. Romke draaft het wetter in en uit met een sculp in de bek. Wat een protte sculpen. Mijn ammeke is haast vol, Tomke. Mijn ammeke ek. Oh, daar lijkt nog een hele grote sculp. Oh, Romke, kom uit het wetter. Tof is het hartstikke wierd. Romke schoddert zijn lief en kop heen en weer. Het wetter vlogt alle kanten uit. Hey, nou, zaast wel na, Romke. We kunnen op hoes aan. Tomke en Janne hebben nou sculp, mijn namekes. Ze rennen door de dun, waarom naar het huske. Lees maar wat kranten op de tafel, Tomke. Dan kent derde sculpen op de roegje. Voorzichtig skotje ze de sculpen op de kranten. Oh, wat ben er een protte! Keem hier even alleen blijven. Ik moet een paar boodschappen doen in een campingwinkel. Je maakt zo lang wel televisie zien. Oké. Ja, oké. Maar Tomke en Janne willen helemaal geen televisie zien. Ze willen wat doen bij de sculpen. Maar wat? Tomke shot om hem heen. Aan de morgen hing het een groot schilderij. Op het schilderij is de zee schilderen en een stuk van het strand. Oh, ik weet wat, Janne. Justo sculpen op het strand van dat schilderij? Nee, ik ken niet een sculp. Dat is nuver. Wat was dat dan, Tomke? Ik weet het al. Tomke wil uw sculpen op het strand van het schilderij plakken. Oh, ja, dat is goed. Mag ik helpen? Zie je eerst maar om Liem, Romke. Dan hel je Janne en ik het schilderij eraan. Oh, mij dat wel? Denk het wel. We meid je toch mooier? Maar omdat ze net al heel wist binnen, doet ze toch maar een beetje zachtjes. Romke vindt in het keukenlaad Ja. een tube sterke liem. Janne en Tomke tillen heel voorzichtig het grutte schilderij op een vlier. Met een keukendoek vijden ze de sculpen kin en droeg. Doe maar wat liem erop, Romke. Dan plakken wij de sculpen er wel op. Ik begin in het hoekje van het strand. Is dat goed? Ja, oké. Tomke en Janne plakken Ja. en plakken. Zo. Zo. Ze plakken het hele strand op het schilderij vol met sculpen. En ze gaan nog een heleboel sculpen over. Wat moet ze daar nou met waan? Tomke, in echte zee lissen ik een protte sculpen. Oh ja, dat is weer. Ja, we kunnen de zee op het schilderij ik wel vol plakken. Oh, daar nog. Oh, ja, die kennen en ze plakken en ze plakken. Ja.
Ze plakt het hele schilderij vol. Goh, ik zeg het stralen in de zee net meer. Maar ik vind het schilderij nou volle mooier. Het is cool, man. Ja, het is echt cool. Tomke en Jannejoe hingen het schilderij weer aan de wand. Oh, wat is het schilderij nou zwier, hè? Ja. Ja. En dan komt Cornelia de kamer in. Huh? Ze shot naar de lege tafel. Oh, wat ga je mij die sculpen dienen? Wij ja, een kunstwerk maken van de sculpen. Sjom maar. Och, heden nog een ta. Het hele schilderij is betonnen. Oh, stroom en zeep en het hier is met de sjen. Dat schilderij is net van huis, maar van de baas van het huiske. Oh, hoe mat dat nou? Oh, wat hij hem dien. Nou, ik vind het schilderij nou volle mooier. Ja, wij ik. Zullen wij eerst de sculpen maar weer van het schilderij afhellen, Cornelia? Nee, Romke, dat gaat net. Dan loeken we alle verven van het schilderij. Oh, hoe mat ik je mij aan? Klop, klop. Gaat het op het door? Cornelia doet de deur open. En daar zit de baas van het huiske. Ik dacht, ik kom eens even los om te zien of alles in water is. Ja, dat wel. Maar, het schilderij daar, Dat schilderij mij die sculpen. Oh, wat een prachtig kunstwerk. Waar had dat maken? Wij? Ja, wij hadden het maken. Wat gaan wij maken? Ik mij helpen, ja? Ik had de sculpen zacht en liep er op die ellende. Geweldig. Ik vind het schilderij volle mooier als eerst. Weet je wat? Je mij van die orenhuskes, ik wil zijn kunstwerk, maatje. Ja! Ja! nou, En zo wordt het nog een drok, maar een heel leuk weekend. nou ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. Draaien. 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 Draaien in het groen. Draaien. Draaien in het groen. Nou is ons om. Nou is ons om. Ons voeten duizelig en dan val ik om. Ons voeten zijn duizelig en dan val ik om. Mooi wetje. Draaien, draaien in het groen. Nou is ons om. Ons voeten zijn duizelig en dan val ik om. Ja. Die Romke. Deze auto die wil ik zo graag ha. En daarom had ik hem op een jeetje gekregen. Hij kan van alles. Oh, Robin. Ja. Pieren, Mariekes, jongezoon. Een jongen en een famke, heel gewoon. Wat je thuis op boeten door.
Binnenkrijgt week als een oor. Maar toch had Proost. ze me knapt. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke dag, kom maar mooi. Fratsen, elke dag, kom maar mooi. De metaaldetector. De huid van Pier had op een rommelmerk een metaaldetector kocht. Maar Ik doe het net. Zo, ik lees hier een spiekerdel. Ja, dan moet de auto beginnen te piepjen. Ik ja niet. Het ding wil niet meer. Stom apparaat. Meike maar? Ja, mijn pad. Maar wat was er aan mij? Nou, dan ging ik mij naar Douwe. Douwe? Douwe de Vries. Die dus geld direct maken had. Misschien kan Douwe wel meidje. dat kind ouwe we. Hij zet één los stritje vast en het is al klaar. Zo, Mooi, dank u wel, Douwe. We mij hem af van uw heid. zo, dat is mooi. Kan je er aparte dingen mee vinden, als het geluk hast. Weet je wat? Ik zet er ook nog een paar nieuwe batterijen voor je in. Wat sterkere. Sterkere? Ja, dan speurt er nog wat dieper in de groen. Wel een hele meter. Als je hem echt goud vinden willen, Koud? ja, waarom net? Goud zit meestal diep in de groen. Nou, je moet je best maar doen. Succes ermee. Ja. Maar als je mijn klompen goud vindt, is de helft van mij. Opraad? Oké, oppraat. Oppraat. Bij Pier achter huis in de tuin begint de metaaldetector dadelijk te piepjen. Wow, nou dat doet het goed. Yes, het Marike. Ja, maar je lijdt niet. Ja, het zit onder de grond vanzelfs. We moeten graven. Houd nou dit ding beet, dan pak ik de scheppen. Meist je wil graven? En je weet wel, het kind het oors. Oh, sure, hier. Ik ga wat. Wat is het? Oh, een dikke schroef of zo. Heel doof verrusken. Kom, we zoeken verder. Wat dichter bij het huis. Na een uren had Pier en Marieke al een berg oud ijzer opgroeven. Een schroef, 6 verruske spiekers, een stuk stiekeltrieën, een fietskijker, een hek, een tintenjering, een oud gesp, een stuk ijzer, een dekseltje en een kromme leppel. Wat is achter die sjen? Het liep het wel of er een mol in de tuin ombrotten had. Stil even. Hij piept het nou heel zacht. Kist het haast aan het jaren? Dan is het een heel liet stinkje. Ja, of het zit heel chip. Wat zei Douwe ik alweer? Oor het goud? Dat het soms heel jip zit. Precies. Graven, Marieke, dolle. Sjem wat dit is. De beide bijen graven, het gat wordt dieper en dieper. Ze staan er op het laatst al onder knibbel staan. Ze zijn nog niet inkom, maar de metaaldetector begint al loeder en loeder te piepen. Haha, yes, het Marieke, we zijn er haast. Nog even volhouden. Dus zit je wat bijzonders in de groen? Dat kan het missen. Ik ben bekkel. Ik kan het meer. Nou, dit mij maar, ik doe het wel. Hey, ik zit op wat huts. Wat is het? Weet ik net. Ik zal de groene wat afschraapje. Wauw! Masjem, Marike, student! Douwe gelijk. Wat? Koud? Is het echt koud? Ja, het lijkt echt goud, zomaar, die kleur. Maar het zit morgen vast. Oh. Oh, wacht je. Je hebt zijn scheppen erin. Hè? Ai. Oh nee! Help! Wat is nou? Jezus! De spuis me weer! Hand op, Klier! Ik ben echt dwaal. Ik zit onder een modder. In de wetleiding. Ik ga de wetleiding lek stutsen. Maar Sjen, het spuit het als het onder het dak daar. Hoe krijg ik hem nou weer dicht? Houd de vinger erop! Ja, dat kan net doen. Oen! Wees zelfs een hoen en ozelen! Dommel! Hel je hem heid op als het zelfs het kist! Als Pier zijn huid de hoofdkraan dichtdraait, houdt het spuitje op.
De hele tuin is in een modderpoel verloren. Pier en Marieke staan er beteuteren uit de sjen. Hij stapt maar de lezen aan in de blabzom. Zijn gezicht stiet op onwaar. Die fratsen al niet. En ik zit er aan mij. Sorry. Nou, daar ga ik wel aan. Hoe kom je erbij om hier een gat te graven? Wat ben je nou weer van nuwere frats? Nou, wij dachten dat er goud in de grond zit. Misschien. Goud? Het lieke wel wat op goud. Goud? We zitten je hem verstaan. Koper. Apenkoppen. Gewoon een koperen buis. Had ik zelfs online van de kraan niet hok. Nou, Jim Budde, feestelijk bedankt. Kijk nog een keer. En ik had al zo'n verrekte trok. Jim denkt zeker dat ik oren wat die vraag. Nou ja. Hij had één gelok. Wat het die betreft. Gelok? Wat bedoelst? Nou, hij doet je de tuin net mee te sproeien. En moe en ik net. Nou, hoi! Ja. Alena. Daar zwemt een aantje, hele dag alleen. Wij binnen los, de oren aan zingen. Ik zie nog steeds niet. Ik ook niet. Dag is dat is leuk. Ja. Kwek, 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 kwek. Kwek, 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 kwek. Aline, Aline, hielende Aline. Aline, Aline, hielende Aline. Er zwemt een eindje, sjocht hem vol. Er zwemt een eindje, hielende Aline. Daar binnen dags de oren eindjes. Daar binnen dags de oren hinnen. Aline, Aline, hielende Aline. Aline, Aline, hielende Aline. Kwek, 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 kwek. Kwek, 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 kwek. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer.